Horeca en Food Inspiratie Venray komt met een vernieuwd concept. De horecabeurs in Evenementenhal Venray gaat zich focussen op ambacht, kwaliteit en jeugd. Er worden op de beursvloer themapleinen ingericht, er gelden nieuwe beurstijden en er wordt geïnvesteerd in een kwalitatief kennisprogramma. Er zijn ongelooflijk veel beurzen in Nederland die horeca gerelateerd zijn. Dus wij moeten ieder jaar weer opnieuw bekijken. Oké, hoe is onze vorige editie gegaan en hoe gaan we het dit jaar insteken om te zorgen dat er weer opnieuw animo is om deze beurzen te gaan bezoeken. De Evenementenhal geeft gehoor aan geluiden uit de markt om de kwaliteit van Horeca en Food Inspiratie Venray verder te verbeteren. Krijgt de beurs nog meer een eigen karakter. Zuid-Nederland wordt als Bourgondische parel neergezet voor deze beurs. We hebben het streekgastronomieplein. Dat is iets wat al wat langer wordt gedaan op deze beursvloer. Dus dat is niet zozeer een noviteit. Alleen we hebben het wel meer uitgebreid. En dat betekent dat wij juist streekproducenten heel graag een platform willen bieden. Dus die zullen producten aanleveren. En vervolgens zullen de chefkoks die ook uit deze omgeving komen, daar 3 dagen lang allerlei kleine hapjes presenteren. Rob van Lieshout die zal alle 3 die dagen aan elkaar komen praten. En hij zal echt als host iedereen een stukje exposure geven. Daarnaast hebben we dan ook nog kookwedstrijden, omdat wij ook graag de jeugd een stukje willen bieden op deze beurs. Gezien de jeugd en opleidingen natuurlijk de nieuwe toekomst zijn van deze branche. Horeca en Food Inspiratie is een vakbeurs. Het is geen consumentenbeurs. Dat klinkt misschien niet altijd even aardig. Maar dit is wel echt bedoeld als een serieuze beurs waarbij men er vooral staat om te kijken, oké, wat gebeurt er allemaal op de markt? Wat is mijn potentie? Agenten over het algemeen van bedrijven gaan de weg op om met fabrikanten et cetera te praten. En een beurs biedt in ieder geval de mogelijkheid om in die 3 dagen tijd veel meer mensen aan te kunnen spreken dan wanneer je dat zou moeten doen vanuit je eigen tijd en vanuit de auto. En daarnaast moet je jezelf natuurlijk ook altijd wel blijven informeren. Wat gebeurt er op de markt en hoe kunnen we daarop inspelen? De aankomende editie van Horeca en Food Inspiratie in Evenementenhal Venray vindt plaats op 20, 21 en 22 maart 2017.